Dan gaan we naar een interview met Kenneth Gijsberta, voormalig minister. Net afgelopen weekend benoemd tot voorzitter van de partij Man-Pin. Nee, dat zeg ik niet goed, van de partij Man. Want de twee partijen gaan samen en komen nu onder één naam. Hoe het precies zit, dat legt Kenneth Gijsberta uit in dit interview. Meneer Gijsberta, welkom bij Access Journaal. We zien het op de achtergrond al. Er is afgelopen weekend een belangrijke stap gezet in de politiek op Curaçao. Man, Pin waren twee afzonderlijke partijen en ze worden nu één partij. Zeg ik het zo goed? Helemaal goed, helemaal correct. Eigenlijk dus, zo is het eigenlijk gebeurd. Ook dus 30 mei tijdens ons congres van de Man. De leden van het congres hebben dus het besluit genomen, opdat wij dus iedereen was ermee akkoord voor de integratie. Zoals iedereen weet, in feite zijn we dus in 2023 hebben we eerst een akkoord getekend, de Man en de Pin. We hebben dus dan ook dus op 21 maart 25 met een lijstencombinatie hebben we deelgenomen dus aan de verkiezingen. Maar nu is het zover dat het hele ledenbestand van de Pin is geïntegreerd dus bij de Man. Dus van nu af aan, met het oog naar de verkiezingen van 2029, gaan we dus weer met de verkiezingen meedoen als de Man. Maar dat betekent ook dus iedereen van de Pin is gewoon lid van de Man, volwaardig lid van de politieke partij Man. En dan wordt er niet meer gekeken. Bij die eerste lijstverbinding was natuurlijk nummer 1 van die partij, nummer 2 van die partij. Uiteindelijk wordt het gewoon één partij en worden de beste mensen op de lijst gezet. Zo is het en daar gaan we ook ervoor. Bij de verkiezingen van 25 was het zoals ik ook zei, 17 plaatsen dus een plek op de lijst voor de Man, 12 voor de Pin. Maar nu, iedereen is nu manlid. Dat betekent 2029, iedereen is man. Dus het gaat niet meer over op welke plek welke persoon. Nee, de beste mensen moeten gewoon weg deel vormen van de 29. Dus die gaan in de verkiezingen plaatsvinden. En er is een bestuur gekozen, daar bent u de voorzitter van. Dus u mag dit hele proces gaan leiden? Ik mag met de steun dus van de hele club, van alle leden, in feite het proces gaan leiden. Ik ben met het proces eigenlijk ook begonnen 2 jaar geleden. Daarom hebben ze me ook gevraagd om me weer in feite dus beschikbaar te maken. Dus voor de komende 2 jaar doe ik het graag. Ja. Dus ik zal ervoor zorgen dat gezamenlijk met de andere leden van het bestuur, dat wij uiteindelijk gedurende de periode die nu voor ons staan, deze 2 jaar, dat alles goed in elkaar dus wordt geregeld. Statuten, huishoudelijk reglement, alles wordt dus nu bij de notaris besproken en dan gaan we deze wijzigingen dus aanbrengen, opdat wij dus na de periode van 2 jaar bij het volgende congres kunnen zeggen, alles is rond. En dan gaan we dus ons richten op de verkiezingen dus van 29. Wat is de belangrijkste reden dat deze twee partijen één gaan worden? Een van de bewegingen in feite dus dat ons heeft geleid hier naartoe, de versplintering. Ja. Er was te veel versplintering hier in de politiek. We hebben dus gezien bij de verkiezingen van 21 of 25 op een bepaald moment waren er ongeveer 21 partijen dus die wilden meedoen aan de verkiezingen. Uiteindelijk 14 hebben deelgenomen, terwijl slechts 4 partijen een zetel hebben gekregen dus in het parlement. Dus we hebben gezegd nee, dit kan niet meer. Versplintering moeten wij gewoon weg tegengaan. We moeten proberen dus meer samenwerking. Mensen dus die denken dat wij ook dus dezelfde richting kunnen gaan, laten we ze benaderen en deze is de eerste benadering. Pin en de Man gaan gewoon weg nu integreren. Dat hebben we ook al gedaan in feite. Dus versplintering moeten we gaan zonder meer op deze manier dus proberen te vermijden. De feiten. Dus dat moeten we eigenlijk doen. En dat gaan we ervoor in feite. Dus meer stabiliteit denken wij ook dat we gaan bereiken. En eigenlijk we doen dit alles eigenlijk voor het volk. Ja. Hoe kunnen we dus het volk in de toekomst beter bedienen? Zo goed mogelijk bedienen. Zo goed mogelijk bedienen. Dus. En de verkiezingen zijn nu gepland op 2029. Je moet altijd met alles rekening houden. Ja. Mochten er volgend jaar verkiezingen zijn jullie dan ook al klaar of niet? We zijn klaar. We zullen en we moeten klaar zijn. Goed zo. Succes met het hele proces. Het is niet makkelijk. U bent toch heel lang actief in de politiek, maar dit is volgens mij het eerst dat u zeg maar zo'n uitdaging gaat doen. Maar heel veel succes en we houden het in de gaten. Dank u wel. Dank u wel.